Nieuw-Zeeland is een heel langwerpig eiland en het heeft hele grote hichtenverschillen. Daardoor verschillen de klimaten en de temperaturen volle meer als in Nederland. Reders, check. Warme kleren, check. Koekensopie, check. Want winter in Friesland, dat betekent reetrieden. En ik kom hier al mijn hele lippen, dus ik kan deze ijsbaan fine, maar met eigen dicht. Wacht maar, ik zal het je bewijzen. Oh, we kunnen vanzelfs net reetrieden. Wat een matige winter is het, sis. Het had ik amper koud west. Maar hoe is het waar aan de orenkant van de Wraad, Saskia? Het is bij je grif simmer, of net? Ja, het is nou zelfs simmervakantie, maar dat zou net zes als het was, als juist. Ja, een paar weken lima de kriest wiet je nog tropisch warm. Maar dat is dus nou wel los. En dat is net ongewoon van Nieuw-Zeeland, want het waar kan hier heel vlug omslaan. Kijk, zoals in Nederland hebben we hier in Nieuw-Zeeland een fjouwer seizoen. Maar Nieuw-Zeeland is een heel langwerpig eiland en het heeft hele grote hichtenverschillen. Daardoor verschillen de klimaten en de temperaturen volle meer als in Nederland. Door de opwarming van de aarde verandert ook hier het klimaat. Zoals je gewoon heel tijd meer bosbrand, omdat het warmer en droger wordt. En de gletsjers in het Zuidereiland smelten in rap tempo. Ook cyclonen komen steeds vaker voor, zoals als nu het geval is. Tja, klimaatverandering. Een probleem voor de hele aarde. Gewoon onderzoekers houden vol dat het geen probleem is, omdat de aarde altijd warmer en kouder wordt. Zo de aarde in de skiertnis, zo neemt de warme perioden, maar zo neemt de ijstijden. Gewoon onderzoekers binnen van mening dat het klimaat altijd veranderen zal. Door het broeikaseffect liep je de warme periodes heel tijd langer te worden. Maar het liep het heel tijd langer te worden voordat er weer een ijstijd komt. In Nederland zal het daarom ook warmer worden. En dus winters zullen heel tijd milder worden. Zo wordt ervoor zijn dat het in het minste geval in 2050 nog maar 18 dagen vriezen zal. Er kunnen meer regenbuien en stormen komen. En ik ken er de lange droge periodes komen. En dat is min voor de landbouw en de beesten. 2 weken liens toen het veld hier achter mij nog heel en nog vol met tinten en caravans. Maar haast alle gezinnen zijn nou naar huis te gaan omdat de waskogen waard van meer waar. En dat is spietig natuurlijk, want squalband en no krijgt een grote vakantie. Door het tannem van de zeespiegel komen ook stromingen hier steeds vaker voor. Vooral mensen die dicht bij de zee wonen, zoals bijvoorbeeld hier het geval is, dat de goed oppassen, want met een storm kan het wetten 17 stromen. Wat dat betreft vinden die Friese dieken helemaal zo gek nog net. Dat klopt, Saskia, die dieken die zijn zo gek nog net. En dat moet ik wel, want Nederland lijkt onder de zeespiegel. Maar wat de toekomst betreft, verlies geen hoop. Gewoon wetenschappers verwachten dat het dreig en zwier worden zal. Maar echt dat wij mensen nu snel genoeg oppassen kunnen. Hé, maar wat doe je nou om klimaatverandering in te gaan? Drop het in de comments!